Hoeriger en meer Elvis Presley gaat het niet worden. Mooi, hè? Pegaso. Jongens, dat... Zo. Onder de 10 miljoen ga je het helaas niet redden. Weer kaufen in oldtimer.ee. Drivers Dream kijkers, goed dat je kijkt, want we zijn in het regenachtige. Nou, niet Duitsland, maar het staat er al, hè? Druten.nl. Ja, we zijn in Druten, Nederland. En hier binnen staat iets heel bijzonders. We zijn in het Metropoolgebouw, een voormalige, ja, hele grote meubelzaak. En hier staat een hele bijzondere privécollectie. Een privécollectie van een rijke Nederlander uit de Quote 500. En er staat eigenlijk nog heel veel meer. Ja, als je dit ziet, dan vallen echt de schellen van je ogen. Kom maar mee. En dat de collectie die hier binnen staat voornamelijk klassiek georiënteerd is, dat verraadt een beetje ook dit pompstation. Een klassiek Shell pompstation van kleine 100 jaar oud. En die stond hier gewoon in de buurt bij Café Huis op Sinderen. Staat hier ook nog. Heeft hij gewoon in de buurt gestaan. Ja, nu hebben we misschien batterijtjes en we moeten een stekker eraan hangen. Zo ging het 100 jaar geleden. En ja, kijk eens even om je heen. Maar mensen, even voorgloeier. Dit is nog bij lange na niet de privécollectie. Ik zei het al, dit is beneden in een hal waar veilingen dagelijks gebeuren. Online veilingen. En daarvoor staat er heel veel leuks. Leuk om even te zien, maar ja, het hoort niet bij de privécollectie, maar er staat echt genoeg bijzonders. Een van mijn grote jeugdhelden, en dat krijg je als je 50 bent, hè? De Renault 5 Turbo 2. James Bond, 1983, Never Say Never Again. Daarin reed hij ook, was hij in het rood. Ja, dit is de Renault Clio V6 avant la lettre. Met die uitgebouwde wielkasten, de motor achterin. Fantastisch. En ik vroeg net even aan een iemand van die veiling van... Ja, deze auto's zijn wel wat duurder geworden, want ze zitten inmiddels op zo'n 100.000 euro. En ik werd onmiddellijk gecorrigeerd, want deze gaat pas weg als er minimaal 160.000 euro is achtergelaten. En wie had dit kunnen bedenken, hè? Tussen alle klassieke Ferraris, Lamborghinis, Aston Martins sta ik bij deze Opel Manta. De Johnny Bak bij uitstek uit de jaren 80 en 90. Ja, ook die is gewoon hard op weg een gewilde klassieker te worden. In goede staat zoals die hier staat, zijn ze gewoon minimaal nu 20.000 waard. Je mag toch hopen dat Alfa weer voor de zoveelste keer een renaissance maakt en terugkomt met iets lekkers. Want Alfa's uit de jaren 80, wat vind ik dat toch lekker. De Alfa 90, dat was geen hardloper, maar dit, hè. De Alfa 75, de sportieve middenklasse. De 3 liter V6 Amerika, de 2 liter Twin Spark. Ik vond ze fantastisch. Dit soort auto's in een goede staat. Ja, ik ga het nog 100 keer zeggen waarschijnlijk vandaag. Maar je vindt ze gewoon bijna niet meer. En als je ze wel vindt, dan zijn ze gewoon goed geld waard. Aston Martin, DBS, ook lekker. Bizzarini, 3500 GT. Nog eigenlijk veel specialer dan die Aston Martin. Maar als het nog een tandje specialer mag, mijn oog viel even op wat hier in de hoek staat. Ik moest zelf ook even twee keer kijken en goed lezen, want ik kende het niet eens. De Lotus Etna. Overduidelijk geïnspireerd op de Lotus Esprit uit de jaren 70, maar ontworpen door het Italiaanse designhuis Italhouse. En daar werkte een meneer Giugiaro. Veel beroemde auto's uiteraard ontworpen. Waaronder ook deze. En ja, dit is bij eentje gebleven. Ik kende hem ook echt niet, maar schijnt de motor in te zitten. Maar mocht je er meer van weten, schrijf het even in de comments. En begin jaren 90 stond op de Frankfurt Motor Show deze speedster variant van de Lotus Elan. Overigens niet het meest succesvolle model van Lotus, die Elan. Maar ja, hier zie je een speedster variant met in het midden hier die doorlopende carrosserie en twee aparte zitplaatsen. Heel apart om te zien, maar ook dit is, als ik het goed heb, gewoon bij een studie gebleven. Maar genoeg voorgegloeid eventjes hier. Hartstikke leuk. Maar laten we naar boven gaan. Want wat je daar ziet, ik heb het al gezegd, zal je niet snel zien in Nederland een tweede keer. Nu haal ik het koordje weg. En gaat het echte werk beginnen? Kom mee, want ik geef u de grootste, meest gevarieerde en meest bijzondere privécollectie van Nederland. Tadaa! Ja, dit is bijzonder. Ik krijg er meteen warm van. Ik ga er mijn jas bij uittrekken. Nou, kijk maar even rond, want de GURP geeft even een mini rondleiding nu.
En waar te beginnen met deze waanzinnige collectie? Nou, laten we hem basic beginnen bij de Deux Chevaux, de tweecilinder. Ja, dit soort auto's zag je in mijn jeugd overal op straat. En ja, ook die zijn inmiddels echt geld waard aan het worden als ze een beetje in originele goede staat zijn. Deze zag je niet in mijn jeugd, want dit is er eentje uit 57. De allereerste serie Eend, een ribbelneusje met die geribbelde motorkap hier. En ja, die achterbank kon je er dan uithalen. Zijn inmiddels al meer dan een halve ton waard. En ja, de duurste Eend, die staat hier ook achter me. Dit is een Deux Chevaux Sahara, oftewel eentje met vierwielaandrijving. En daar hebben ze niet een of ander heel mooi viscosysteem voor bedacht. Nee, er zitten gewoon twee motortjes in. Eentje voor, eentje achter. Eentje voor de vooras, eentje voor de achteras. Ja, en dit soort eenden, waar er overigens maar 550, ik geloof 555 om exact te zijn, van gebouwd zijn. Ja, die kosten inmiddels gewoon 120, 130.000 euro voor een Deux Chevaux. We blijven nog even in Frankrijk, want ik blijf erbij, nou ja, als je zegt klassieker, dan denk ik dat in het bekende rijtje klassiekers 9 van de 10 mensen zullen zeggen Jaguar E-Type, Citroën DS. Ik blijf erbij, dit is en blijft een icoon. Moet je nou toch voorstellen dat het 1955 is en dat dit op de markt kwam? Ik bedoel, paard en wagen waren nog op de weg. Met zijn vering, met zijn ontzettende mooie lijnen, ja, de godin, het, ja. Je ziet hem best wel vaak nog rijden, maar het blijft mooi. Dit zie je minder vaak rijden, want ja, mooi van lelijkheid, apart zeg het maar. Ik vind hem fantastisch. Citroën SM, natuurlijk met de Maserati motor. Bekend van Johan Cruijff, die hem begin jaren 70 door Amsterdam reed toen hij bij Ajax speelde. En ja, inmiddels zijn ze 50.000 euro waard. Het zijn wel auto's en dat is nou eenmaal een beetje Citroën uit die tijd, waar je twee goede rechterhanden voor moet hebben en vooral geen linkerhanden, want hij vergt onderhoud. Maar toch, ik wil het nog even gezegd hebben, want het is belangrijk. Citroën is onderdeel van Peugeot en maakt hele mooie, prima rijdende muurbloempjes. En niet meer dan dat. Auto's voor van A naar B. Maar het Citroën uit de jaren 60, 70, ja, dat is dit. En dat komt niet meer terug. En in deze hoek, waar eigenlijk vooral ja, moderne auto's staan, wil ik deze twee er even uitpakken, want Delta Haaf Integrale, wat blijft die lekker. En met die uitgebouwde kasten, een Evo 2, altijd goed en hard omhoog. Gingen ze al een paar jaar, maar ja, ze zijn inmiddels echt richting de 100.000 euro en daarboven. Maar kijk nou naar deze. Dit is heel bijzonder. Dit is een Ferrari 456 van de eerste generatie. En ja, die is Prins Bernhard groen. En waarom is die Prins Bernhard groen? Omdat dit de auto van Prins Bernhard zelf was. Jazeker. Er is nog een tweede Prins Bernhard groene geweest. Dat is de M, de modificata, zeg maar, de update van dit model. Die is in handen van de prins, zijn kleinzoon, Prins Bernhard junior. Maar hier staat de allereerste originele Prins Bernhard 456. En het wordt tijd voor een blokje Ferrari. Jawel, we beginnen bij modern en misschien de meeste van jullie kennen hem al. Dit is natuurlijk de F12 TDF, maar niet zomaar eentje van een zeer bekende petrolhead uit Nederland. Dit was de TDF van Thijs Timmermans en die heeft gewoon kilometers erop staan. 80.000 erop heeft hij gereden. Deze auto heeft nog meegereden in mijn supercar rally, de Challenge, 2016. En toen reden we door het Oostblok en ik weet nog dat er een fotootje toen in de groepsapp kwam, want ik geloof dat Thijs daar zijn topsnelheid wel aantikte, van ver boven de 300. En dit was de eerste gelimiteerde 12-cilinder die Thijs Timmermans kocht, hè? 599 GTO, ja, beroemd, want de meeste kilometers gewoon erop in de hele wereld. Meer dan 150.000 kilometer. Regen, storm, winter, sneeuw. Thijs, altijd plankgas met de GTO. En ja, beide auto's, zowel de TDF als de GTO, zijn nu beland in de collectie van Metropool. Ja, we kunnen helaas niet alles behandelen. 512 BBI, hartstikke leuk, maar ik loop natuurlijk even naar deze. Want och, dit is weer een pronkstuk van de collectie hoor. Ferrari 275 GTB, de Sharknose, maar dit is een bijzondere. Waarom? Ja, er zijn er al niet zoveel met die lange motorkap. Dan is onder de motorkap dit er ook nog eentje met 6 Weber-carburateurs. Die konden later, kon dat in de fabriek allemaal gemonteerd worden. En dit is er eentje met een aluminium body. Er zijn er maar 60 van gebouwd. En ja, in deze staat, hij is helemaal Ferrari klassisch goedgekeurd. Ja, begint u maar met bieden. Maar onder de 10 miljoen ga je het helaas niet redden. Ferrari 250 coupé,
Och, nog eentje. Maar het gaat om deze klassieke Ferrari. Dit is echt bijzonder. Kom mee. Ferrari 212 Inter met een finale body eromheen. Ja, hoe elegant wil je het hebben? Dikke 12-cilinder er gewoon in, maar zo mooi verpakt. En dit stamt uit 1951, 52. Als je dit nou vergelijkt met huidige Ferraris. Ja, dat gaat natuurlijk heel erg krom, dat weet ik. Want A, was er geen windtunnel in 51 en hoefde je ook nog geen rekening te houden met voetgangers die je eventueel zou scheppen. Ontwerpers van toen konden gewoon met een potlood en een papier vrij uittekenen. Ja, als je dat nu vergelijkt met een huidige Ferrari SF90 Stradale of misschien beter met de Roma. Ja, jongens, ik wil niet de hele tijd nostalgisch klinken, maar dit was toch wel even beter, hè. En van Ferrari is het natuurlijk maar een kleine stap naar Alfa Romeo. Zeker de klassieke Alfa's. En ja, dan sta ik hier op een lege plek. Want hier staat eigenlijk normaal de duurste auto van heel de collectie. Ja, dat is de auto waar de eigenaar Frans ook regelmatig mee rijdt. Onlangs nog de Mille Miglia. Dat is de Alfa 8C Botticella. Heeft ook op de Amsterdam Motorshow gestaan 2 jaar geleden. Ja, en dat is een unieke 8C, waar er sowieso maar weinig van gebouwd zijn. Maar die Botticella-uitvoering, ja, dat is zijn persoonlijke favoriet. Alleen, onlangs in de Mille Miglia had hij wat malheur. Je verwacht het niet bij een Italiaan. Dus ja, die staat eventjes bij Alfa voor een kleine reparatie. Wel handig, want ja, als je over dat soort prijzen begint, dat soort auto's, duizelingwekkende bedragen. En ik weet, het bod wat is afgeslagen, 25 miljoen. Maar niet getreurd, er is nog een andere 8C in de zaal en dat is deze, de Lungo Le Mans. Ja, die 8C's, dat waren gewoon de Formule 1 auto's van de jaren 20 en 30. De raceauto's die Le Mans wonnen, nog geen 1000 kilo, 180 pk en gewoon toen al, en we praten dus over de jaren 20, jaren 30, hè, een top van 205 km per uur. Dus ja, die dingen die gingen gewoon knijter hard en ze reden goed. Alfa was gewoon top notch in die tijd. Want Ferrari, ja, dat bestond nog niet. En Enzo Ferrari, ja, die racete vanaf halverwege de jaren 20 voor Alfa. En pas in 29 heeft hij in samenwerking met Alfa Romeo de racestal van Ferrari opgericht. Ja, mooi hè? Pegaso of Pegosa, het is maar wat je zegt. In ieder geval was het ontwerp van een Spanjaard. En die Spanjaard die vertrok met ruzie bij Alfa Romeo, net als een Enzo Ferrari. En die zei, ja, ik ga jullie allemaal beconcurreren en ik ga mijn eigen auto maken. Beetje staatssteun van Spanje erbij. En toen verscheen dit. Een unieke auto waar er uiteindelijk maar 85 van gebouwd zijn. En toen werd de stekker eruit getrokken. Maar het was eventjes zo, rond 1950 was dit de snelste productieauto ter wereld. Dit zijn gewoon ontzettend dure klassiekers. En die topsnelheid, ja, die heeft hij maar even vastgehouden. Want hij werd natuurlijk al snel afgelost door die auto die daar staat. De Mercedes 300 SL Gullwing. Ja, de sportauto van jaren 50. Die, ik zei het al, hè, toen de snelste auto ter wereld was toen hij uitkwam. 275 km per uur. En ja, het is een auto die iconische status heeft bereikt. Destijds kostte die in Duitsland 35.000 D-marken. Was even gerekend na de jaren 50 natuurlijk nog steeds veel geld. Huidige waarde, 1,5 miljoen. Zijn er 1400 van gebouwd. Iets later kwam de Cabrio uit, hè, de roodste. Zijn er iets meer van gebouwd, een stuk of 1800. En dat zie je ook een beetje in de waarde terug. Want ja, die is wat lager geprijsd op dit moment in de markt. Maar nog steeds in deze staat, zoals hij hier staat. Kunst. Gewoon kunst om te zien. En in de jaren 50 waren ze nog geen 2 meter. Want kijk, je ziet het ook hier aan die instappen. Hè? Die enorme hoge instap. Je laat je echt zo erin vallen. Ja. Hoppakee. Jongens. Zo. Nou. Even kijken. Jatsakee. Ja hoor. Nou, eens kijken of ik pas in die Gullwing. Niks aan de hand. Gas erop. En dan maken we een sprongetje in de tijd en dan zijn we eind jaren 60, begin jaren 70. Ja, en dan maakt Mercedes gewoon echt naam als autofabrikant, als bouwer van de beste auto's in de wereld. Dat is beste oder nichts.
Je moet je voorstellen dat maar in de jaren 50 lag zo vlak na de Tweede Wereldoorlog Duitse auto's nog best wel gevoelig. Hier was dat sentiment compleet verdwenen. Want ja, Rolls-Royce claimde wel dat ze de beste auto's maken in de wereld. Maar het waren natuurlijk Engelse producten en die vielen nog wel eens uit elkaar. Hier zie je een voorbeeld van Duitse Kraftmannschaft. 280 SE coupé, moddervette coupé. Ik vind het nog steeds een waanzinnig ontwerp. Staan er overigens even drie hier geparkeerd. Dit is wel de allermooiste zo in het zilver. Heerlijk om te zien. Ja, en dé bekende Mercedes voor regeringsleiders, dictators, popsterren. Dat was dit, de 600 Pullman. Het rijdende bankstel, een goede 6 meter lang, met tv, telefoon, alle luxe aan boord. Ah, weer zo'n icoon. En aan de vlaggetjes te zien, deze twee komen uit Afrika. Zou zomaar van Idi Amin geweest kunnen zijn. En dat hij zo achterin bellend, tv kijkend, onderweg was naar een kleine volkerenmoord. En waar we net even al die 280 SE in coupé versie zagen, ja, hij kan natuurlijk ook helemaal met het dak eraf. En dan krijg je dit, hè. De 280 SE cabriolet. Helemaal gerestaureerd. En een fantastisch kleurtje in dat bordeauxrood. Ja, deze auto ken je misschien wel uit de film The Hangover, hè? Die jongens die gingen natuurlijk naar Vegas in de auto van een van die vaders. En dat was zo'n auto. En die werd compleet gesloopt. Ja, maar de opbrengst van de film zullen genoeg geweest zijn om die auto weer in concoursstaat terug te brengen. En vergelijk dit nou toch eens met de huidige AMG's en Brabussen. Heerlijk ingetogen, een W124 E-klasse, maar niet zomaar eentje. De kenners hadden het waarschijnlijk al gezien, dit is een E500. Nee, er staat niks achterop. Je ziet het een klein beetje aan die uitgebouwde heupen hier. En voor de rest in samenwerking met Porsche, V8 326 pk, 500 stuks maar van gebouwd. Ja, en de meeste exemplaren hebben wel behoorlijk wat kilometers, maar vind je er een met een echt lage kilometerstand, in goede staat, ja, tonnen inmiddels waard. En we gaan weer even haast maken om dit blokje Mercedes af te ronden, maar er staat zoveel. SLS, SLR Roadster, AMG GTR in een Magno Green Hell, bla bla. Nou, hij is groen. Hier, SL65 Black Series staat er ook nog naast een S65. Alles dik, dik, dik. Ja, en hier achter mij, je wou bijzonder, twee bijzondere G-klasses die je niet elke dag ziet. De G500 Quadraat, die hebben we in een eerder Driver's Dream filmpje gehad toen met die Rolls-Royce Cullinan Black Badge. Nou, klik hier maar even. En zelfs deze hebben we in een filmpje gehad, hè. 99 stuks maar van gebouwd wereldwijd, staat hier in het wit. Wij hadden toen een groene op Driver's Dream, de enige op Nederlands kenteken. En klik daar maar even hiervoor. En hier staat hij gewoon, nou, ik denk te wachten tot hij tegen een heel mooi bot naar de zandbak vertrekt. En we zijn in het straatje divers aanbeland met alle merken en landen door elkaar. En daar staat dus ook dit Amerika. Dat had je vast al gezien met deze, ja, waanzinnige... Hoe lang is dat kring eigenlijk? Nou, zullen we eens kijken. 1, 2, 3, 4, 5, nou, 6 meter wel. De Cadillac 62 Convertible. Wit met rode bekleding. Ja, meer hoeriger en meer Elvis Presley gaat het niet worden. En van Amerika belanden we in dit rijtje divers bij Engeland. Nou, dat is natuurlijk niet helemaal waar, want dit is een combinatie van Engeland en Amerika. Want het oernette Britse AC, ja, daar ging de Amerikaan Carroll Shelby mee aan de gang. En ja, dat werd dit. Dikke Ford V achterin. En hij is er in heel veel gradaties geweest. Maar dit was het ultieme topmodel. De 427 425 pk. Ja, en hij weegt niks. Dus dit was de auto die Ferrari's gek maakte in de jaren 60. Want de top van 266 km per uur, ja, die haalde die echt wel. Moest je wel grote conio's hebben, want hij is listig. Zeker als het nat is. Maar een originele AC Cobra, ja, die zie je niet veel. Want er zijn heel veel replica's daarna gebouwd, maar eigenlijk is maar 5 jaar lang deze auto gebouwd tussen 62 en 67. En dit is er eentje uit 66. En we zijn in Italië beland bij weer zo'n icoon van een merk dat heden ten dagen, ja, ik wil het niet afzeiken, maar de huidige Maseratis, ze worden toch vooral gemaakt voor Amerikanen en Chinezen. En vormgeving is niet het allerbelangrijkste meer in de Maserati. Hier nog wel, want dit is de Ghibli. Wat een fantastisch lijnenspel. Ja, in de jaren 60, 70 werd dit gebouwd. En natuurlijk, er was heel veel concurrentie van Aston Martin en de Ferrari Daytona. Maar
Och, wat is dit een beauty geworden. Mooie V8 erin. En hier dan de Maserati 3500 GT, oftewel de Sebring. Is er een elegantere, ja, coupé sedan gemaakt dan dit? Jaguar XJ12 coupé had je ook nog in die tijd, maar ik vind het wel een plaatje hoor. En deze zijn eigenlijk qua waarde nog wel echt onderschat, want ruim onder de 100.000 euro, rond de 50.000, 60.000 euro. Het hangt natuurlijk altijd af van de staat en de kilometers, maar ze zijn nog goed in te kopen. Meer Amerikanen natuurlijk, dikke Camaro, maar dit hè. De Shelby GT350, een dikke Ford Mustang, maar dan helemaal onder handen genomen door Carroll Shelby. Een auto uit 69 die ja, inmiddels in dit soort staat niet te vinden meer is. En iconische waardes ook begint te bereiken. Want kijk even hoe die erbij staat. En ja, de sleutel, zit die erbij? Nee, helaas niet. Maar ja, eigenlijk, ja, deze auto kan je eigenlijk, moet je met geluid doen. Want als dit ding start, ja, dan springt alle kalk uit de muren. En om de vaart in deze video te houden, bent u klaar voor een rondje total random. Ja, heerlijk auto kijken, want alles, ik zei het al, staat hier. Alle namen, alle landen dus. Ja, Nissan 240Z, Datsun moet je zeggen. Hè? Datsun 240Z en hier dan Triumph GT6. Lotus Elan, Panda 4x4, is al bijzonder. Maar dan ook nog de cabrio, de pick-up. Zelden, zelden. Hier dan de Mazda Cosmos met rotatiemotor. Jarenlang eigendom geweest van de Zweedse Mazda-importeur en nu in deze collectie beland. Waanzinnig bijzonder om te zien. Nou, wanneer zag je deze voor het laatst? Nou, ik kan je vertellen, 30 seconden geleden, want ik had hem nog nooit gezien. Ja, en Ford Rally-auto's, Capri en dit dan, hè, de Sierra Cosworth. Ja, daar gaan we weer in de jaren 80. Een Ford Sierra was helemaal niks bijzonders. In 83 kwam die uit. Was wel een hele gestroomlijnde middenklasse, maar met die vleugel erop en 204 pk, ja dat was wat in die tijd, had je een hele dikke tjoepie, de Sierra Cosworth. En ja, hier staat hij dan in rally-uitvoering. Wel weer bijzonder om terug te zien. En waar we net die AC Cobra hebben, ja, is dit een 100% Brits product, want dit is de AC zelf. Een Engelse autofabrikant uit de jaren 50. En ja, erg succesvol was het niet, want er zijn er 151 stuks maar gebouwd. En dit is nummer 151, de allerlaatste AC die ooit de fabriek verliet. En we sluiten het blokje divers af met Porsche. En niet zomaar eentje, een politie Porsche. En dit is wel weer een bijzonder verhaal, want deze reed in België rond. Niet in Nederland, nee, die behoorde toe aan de Belgische verkeerspolitie. En als je hem af wilde schudden, nou, dan had je iets heel snels nodig. Want kijk maar achterop, 2.7, het staat er al. Dit is een RS. Hier zit gewoon een RS-blok in en het is de enige politie Porsche die ooit in RS-uitvoering is gebouwd. En we blijven nog even bij Porsche, hè? 356's, alle smaken, alle kleuren. Een S'je zie ik daar ook nog staan, prachtig gerepareerd. Roadster, cabrio en dit dan, hè? De allereerste 911 Turbo uit de jaren 70. De oerdaddy, oftewel de naam Widowmaker. Ja, die is hiervoor bedacht, want je zat in z'n drie en je zat in die bocht en je gaf nog even gas bij en vloep. Daar ging die. Echte mannen en vrouwen uiteraard, ja, die houden hem onder controle. Maar dit is de oer-turbo. Het verhaal waar de hele GTI-cultus omgestart is. Oftewel de Golf GTI Mark I. Daar begon het mee in de jaren 70. Een standaard Golf, iets uitgebouwd, iets meer pk's. Ja, en dat was het recept voor een hele generatie hot hatches. Maar de allergrappigste Golf die er staat, dat is ding, want ja, dit is een Golf Country. Een enorm opgehoogde SUV die eind jaren 80 op de markt kwam. Het was een totale flop. En ik heb er ook heel lang geen een gezien. Maar hier staat er dan eentje. Dus ik vind het heel grappig om deze Golf Country en aan de modder te zien. Is hij nog echt gebruikt ook. Om weer eens eventjes te zien met de Thinkroll. Oftewel vier wielaandrijving. En we sluiten deze video af met de Spijlbus, de Zambabus. Een Volkswagenbus. En kun je je voorstellen dat een doodnormale Volkswagen Transporter van een halve eeuw geleden inmiddels meer dan 100.000 euro waard is? Nou, hier achter mij staat er eentje hoor. Bizar. Dit was Driver's Dream voor deze week. Ik hoop dat je weer genoten hebt van deze video waarin niet gereden is, maar ongelooflijk veel auto's aan bod kwamen. Ik hoop dat jouw favoriet er ook tussen stond. En dan zie ik jou de volgende keer.